Ik werd maar eens wekker en ik hier een e-mail kregen van dat er inlogd werd op mijn Instagram via een oren loon. Toen dacht ik, oh, dit is net goed. Rimi Streekstra kan er om mij praten. Het Instagram-account van haar winkel, met 15.000 volgers, waard plotlijn en broekt om haar te chanteren. Ja, hij zei, dan krijg je net jeden waarom voor dat betellen hast. Dus ik ga eigenlijk elke dag wel met hem appt van, joh, waarom doe je dit? Hè? En ik kan je zo uit verwerken. Maar nou ja, dat maakt het ze net zo vol uit natuurlijk. Bij de politie weten ze dat Streekstra lang net de enige is. Net alles wordt beursmeld. Meestal komen mensen pas op een lijn op het moment dat er zulke dingen gebeuren. Dat het broek wordt met fraude. Maar het komt wel een heel soort voor. Bent u wel eens gehackt? Nee, daar sta ik zelf verbaasd van eigenlijk, dat dat nog nooit gebeurd is. Want ik zit al 12 jaar op Facebook. U hoort het wel om je heen dus, dat Ja. mensen worden gehackt? Zeker, ik zie het ook wel. En dan krijg ik ineens een uitnodiging van vrienden waarvan ik denk van ja, ik ben al bevriend met jou op Facebook. En dan ga ik het voor de zekerheid even vragen. En dan krijg ik 9 van de 10 keer als antwoord ja, ik ben gehackt. Dus. Ben je toch een beetje bezig met cyberveiligheid? Nee, eigenlijk net. Nee, eigenlijk Nee. Was er overal hetzelfde wachtwoord? Ja. Heel slecht, maar ja. En wat is dat wachtwoord? Nou, ik dat zeggen. Ik heb zo'n twee-factor verificatie. Dus dat is wel heel handig. Dat klinkt heel goed te wezen, ja? Zeker. Waarom was dat ding? Voor de zekerheid, wist maar nooit. Die extra bescherming is nevens Haakma de truc om een hack op die account voor te komen. Een wachtwoord in combinatie met een verificatie op de telefoon. Maar ik gebruik een wachtwoordmanager dat die wachtwoord op elk account weer oorzaakt. Dat is net hetzelfde wachtwoord gebruiken. Facebook en Instagram jouwen dat ze een soort investeren om systemen te beveiligen. Maar het is duidelijk dat ze er nog net binnen.